ben Pita, ik laat elke ochtend, elke avond, elke middag mijn hond uit. Mijn hond heet Sisa, die heb ik al 6 jaar. Dus ik verzorg mezelf en mijn hond. Ik ben een hondenmens. Ik laat mijn hond 9 keer per dag uit. 's Morgens, 's avonds, overdags, middags en voordat ik ga slapen laat ik nog een keer mijn hond uit.